met deze extra bopslag waarin we verslag doen van de 32e Vrouwelijks PC in Weidum. En het kan een bijzondere PC worden, want de vrouwelijke Gianna Buma en Afke Hilkema zoen deze PC voor de 10e keer op haar namen schreeuwen kennen. Maar daarvoor moet ze wel keertje verzels. En zij tegemoet met Grieke de Groot treffen in de eerste omloop Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Aukje van Kuken. Maar de Sjen had het haar een 10e keer wordt. Afke Hilkema zou wel natuurlijk graag voor de 10e keer de PC winnen. En ik voor de 10e keer kan ik worden. Maar op dit tijd zit ze wel achter mijn fjouwer om in en zo is gelijk. Dus Afke Hilkema die de voorbijste opslag won maar brengt de bal dan voor in. Nee, brengt de bal boeten het perk. En dat betekent dat je een sensatie al tekent. Want het wordt 4 om in van het toer van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Aukje van Kuken. Klaske de Jong komt ze maar opslagbal. Brengt hem achterin bij Garieke. Die let de bal vallen. Get botten. En daarmee is het 4-12 worden. Afke Hilkema dan. En dan is het voorbest opslagwerk van Afke Hilkema. En daarmee brengt zij het betoer weer waarom in de race 4 om het rijden. De tactiek bij het betoer van Gianna Dijkstra. Afke Hilkema en Garieke de Groot om zo lang mogelijk te wassen maar in het perk te stappen. En daarmee de druk op de vierde van Aukje van Kuken die het opslaan had. Zo is gelijk. Aukje van Kuken achterin bij Garieke de Groot. Slaat hij de bal boven? Ja, die gaat de bal alles in. En precies op tijd, op het goede moment. En daarmee limit het bedoel van Gianna Dijkstra nog. Zij komen weer rond daar 4 om de fjouwer. Klaske de Jong had altijd nog de liering. Mooi 4 met fjouwer. En als het hier twee gelijk, dan brengt ze de bal voor. Die Afke Hilkema, mooie bal. Maar daar kan Sjoukje Visser goed retourneren. Garieke de Groot die als een vliegende tornado het perk komt om die bal te keren. Een keertje. Vier fjouwer, twee keertjes. Sjoukje Visser. En die gaat er precies tussen terug. Ja. En ik denk dat ze blij zijn dat ze weer in het perk staan. Want daar worden de eerste punten makkelijk door dit betoer. Fjouwer 2. Afke Hilkema dan op die tweede keertje. En die fjouwer 2 even te staan. Brengt de bal tussenin. Aukje van Kuken onderhoofd. Kan Afke Hilkema retourneren dat kiezen. En dan mist Sjoukje Visser de bal die er tussen speelt. Daarmee is het fjouwer gelijk. Afke Hilkema dan op die fjouwer gelijk. En die 4 met fjouwer even te staan. Brengt hem achterin bij Aukje van Kuken. De bal gaat door de hoeken. Kan die keerd worden? Nee, die kan net keerd worden. Terug. Garieke de Groot. En daarmee komt staan op 6 fjouwer van de tweede keer. Matchpoint op samen te zitten van het betoel van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Aukje van Kuken. De druk loopt nou bij Afke Hilkema. 6 fjouwer achter, dus op de D. En dan gooit ze de bal boeten. En daarmee komt er een eind. Onder de hegemonie van het parcours van Gianna Dijkstra, Garieke de Groot en Afke Hilkema. Zie een vrije formatiepartijen wonnen zij al. Nog een keer won Afke Hilkema, maar Gianna de PC. Ze hingraag dat zie je de hebben, maar dat misleert. En de train bij de Oorskier neemt de Gianna Dijkstra. En dat is te begrijpen. Een dikke teleurstelling, dat kennen doors. Nou, nee, dat spreekt voor zich. Ja, want daar hoort er mee op. Ja, dit wie men heeft inderdaad. Ja. Nou ja, het seizoen nog eventjes mooi, maar ja, die zie je die kant net. Dat zou toch wel een absolute kreker en recordbest worden. Ja, ik denk nooit naar net om de rest van het seizoen. Ja, jij focust op deze dag en de rest is daar maar even bijzaak. Maar ik denk dat dat wel weer komt. Oké, hey, gaat ie goed. Dankjewel. Ben je hem te pakken, maar eens betiet? Oh ja, dat weet bewijs. Tuurlijk ben wij te pakken. En als wij er net lekker in komen en zij wel, ja, tuurlijk. Ik vind het vooral, ja, voor die is sneu, voor Garieke is sneu, want je hoopt je erop om die 10e keer te pakken. Maar het is vooral voor die Oorskier de nemende collega wat sneu. Dat is dus nou precies wat mij interesseert, ja. Ja, klopt, wij staan hier takken meer weer, maar... Ja, als het juist nou het seizoen, dan worst het hier steeds maar de strik om het cadeau te doen. Maar ja, godverrek, ik mag net zeggen, maar niet dus. Het is spietig, je ging gewoon terug. Ja, ja, tuurlijk, wij gingen gewoon terug en het is K. En dan moest alle woorden erachter zetten, was erachter zetten was. Oké, bedankt. Ja. En zak in het samenwijzen dat in de eerste omloop een van de favoriete partoeren eraan gaat. Het parcours van Gianna Dijkstra ken naar huis.
Maar hoe zou het dan wezen met dat andere favoriete parcours, dat van Maaike Joostema? Zij treffen in de eerste omloop het eerste klasparcours van Rianne Dorst. 4,63 van het eerste klasparcours, zie je het haardklasparcours Maaike Joostema. Het is net te begrijpen. En dan wordt de bal daar terug Rianne Dorst nog eventjes mist. Maaike Joostema op die keers brengt de bal voorin bij Inge Olgera. Kent de keers net voorbij, zodat de parcours Joostema al libbert. Het is 6-4. 4,3, 6-4. Alle in het vallen van het parcours van Rianne Dorst. En dan komt de bal voorin bij Inge Olgera. Die er een keer zo weer de bal zit. Die krijgt bij de middel in de Lloyd. Rianne Dorst weet zij de partij nooit had dat te loeken. En dan moet de no-favoriet van de PC eruit slaan. Nee, want de bal gaat boeten. En dat betekent dat het 6 gelijk wordt. 4,3, 6 gelijk. Voor het eerste klasparcours van Rianne Dorst. Oh, en jou zei een setbal. Achterin op Fenna Soistra. En dan moet je de parcours van Maaike Joostema. Imke van der Leest en Fenna Soistra. Die no-favoriet weer van die PC. Er in de eerste omloop. Echo. Maaike Joostema redt het dus net met haar maten in die eerste omloop. En kunnen we zeggen dat we dan oergeven naar een volslijn iepen PC. De hele finale tussen Klaske de Jong, Sjoukje Visser, Aukje van Kuken. Sinneparcours van Afke Kupers, Ingrid de Haan en Leonie van der Graaf. We komen erin op Schinnefjouwer, eerst van het parcours van Afke Kupers en Sois Geliek. Afke Kupers maar opslag. Bal heel heeg op, achterin op Aukje van Kuken. Die rekken die bal net al de best, maar er komt wel een keer een meter als strijden voor de middenlijnen. Klaske de Jong, mooi het parcours. Dat van de morgen het parcours Gianne Dijkstra, Rieke de Groot en Afke Hielkema naar de slagbank bracht. Steen nou dik achter dus. Sois Geliek gaat achterin op Leonie de Graaf. En dan is het er op de bom en Sjoukje Visser die de bal doet. Die uit het keerts. En dat betekent dat zij misschien waarom komt in de partij. Fjouwer om in. Dan is het parcours van Afke Kupers weer uitrond naar een Schinnefjouwer. Hebben twee keerts. Dan is het Leonie van de Graaf de opslag. Achterin bij Aukje van Kuken. Dan kan Ingrid de Haan Rutter. Ja, die van de keertje. Ja, slaat die bal goed in de grond aan. Afke Kupers op de stand van Fjouwer om in en Skinner Sois al hun voordeel. Achterin Boutje van Kuken op beneden. Rekken de bal weer net goed genoeg. Ingrid de Haan er weer onder. En dan slaat hij hem bommen alles in en weer waarom. En krijgen we hier een stand in de hele finale van 4 om 1. Sois Geliek. Alleen nog Aukje van Kuken voor bij de keerts. En dat is een heel iets keerts. Heel heeg op Leonie. Dan de toerslag. Oei, dan kan Leonie nog een keer. Dan moet ze op de lezen door de hoeken. En dan is het gebeurd. Ja, Derken. Sjoukje Visser er net weer bij. Het hier zo mooi wezen, want ik hier hem al in de kraanstation. Ja, het is heel mooi geweest. Want ja, wij wonen zo graag maar zitten draaien en het Klauwelijke Fjouwer. En dat is nou mislukt. Maar ja, we hebben heel mooi maar ook keer. We hebben heel veel successen hoe maar zitten draaien. En dan ben ik wel blij dat we waarom zien. Maar ja, dit is wel even min eigenlijk. Zo krijgen wij een finale tussen de parcoursen 8 en 12. Afke Kupers, Ingrid de Haan, Leonie van der Graaf, Rianne Dorst, Inge Olgera en Maaike Ozinga. Nee, deze finale, een finale. Het parcours van Afke Kupers steekt gewoon voor me Fjouwer om in en Sois Fjouwer. Zien het eerste klas parcours van Rianne Dorst en dan is het de kweerslag van Maaike Ozinga. Dat brengt het parcours, het haardklasse parcours van Afke Kupers die op 4 om 1. Afke Kupers op beneden, voorin op Inge Olgera. En een keertje trekt oer de middellijnen. Leonie van der Graaf, Soistra. Tussen zijn bal en dan kan ze zelf keren. Betekent dat het een tweede keertje is. Maaike Ozinga. En die brengt de bal boeten. Dan is het Soistra van het parcours van Afke Kupers. Rianne Dorst op de tweede keer brengt de bal. Ik boeten het perk. En daarmee is deze Vrolijks PC onder een kaam. Is de winst van het parcours van Afke Kupers, Ingrid de Haan en Leonie van der Graaf.
2012 woensdag, toen was geen koningin. Nou, dit keer kan het net misgaan, hè? Ja, nou, het mooiste vind ik dat we met z'n drieën zo best keert, hè. En we hebben echt het team, ja, echt als bestuur. En ja, dat dit leiden maar, dat is geweldig. Oudere PC, dode PC, ja. Dus hier kunnen we stikken. En Leonie krijgt de koninginnenprijs. En ze neemt de moer van haar zuster Fenna, die hem vorig jaar won. Zo, je bent weer helemaal bijpraat hoe die 32e Fralies PC. En daarmee ben ik aan de eind van deze extra boppenslag. Maar graag wijs ik je op nog een extra boppenslag.